Stef, ik moet je feliciteren, hè? Ga ik nu doen ook. Dankjewel. Want? Want vandaag precies 10 jaar in het vak. Dus heel bijzonder. Ja. Ja. Heb je dat ook goed gevierd? Ja, nou ja goed, ik heb een heel stel vrienden die hebben toevallig afgelopen weekend voor mij een surprise party georganiseerd. Waar ik helemaal niks van af wist. En dat is heel bijzonder. En 28 november van dit jaar, dan vier ik het officieel bij ons in Kampen. En ik hoop dat het een hele leuke avond wordt, ja. Met allerlei artiesten. Ja, ik heb wat gastartiesten, een fantastische band. Qua artiesten in ieder geval Marianne Weber en Helemaal Hollands. En we zijn nog een beetje druk bezig met het programma. Maar ik denk dat we heel leuk gaan vieren, dat het een hele gezellige avond wordt. En daar moeten we van genieten, denk ik. Ja. En dan sta je nu bij de Nacht van Oranje. Ook niet niks, hè? Ahoy. Ja, heel bijzonder. Ik denk dat dit toch de plek is voor Nederlandstalige artiesten om te zijn. En ik bedoel, wie kent de Nacht van Oranje niet inmiddels? Ik bedoel, het is altijd weer een gezellig feestje. En je ziet het binnen ook wel. De mensen hebben allemaal ontzettend veel plezier. Ze hebben er allemaal zin in. En ik denk de artiesten ook. Ze weten allemaal waar ze staan, waar het om draait allemaal. Het gaat om de gezelligheid. En dat is sowieso op alle Nederlandstalige evenementen op dit moment. Het gaat hartstikke goed met een Nederlandstalig lied. Ja. Ik denk dat we er ook allemaal heel blij mee zijn. En ook vanavond weer. Fantastisch, ja.